U voorzitter wil natuurlijk niet het debat belemmeren, maar ik wou toch het voorstel doen om de vragenronde bij 1 termijn te houden. En dat ik wat ruimte laat voor interruptie tijdens de beantwoording. En dat we daardoor een tweede termijn kunnen uitsluiten. En dan kijken hoe ver we komen. Dan gaan we nu naar punt 7a. Plan van aanpak laaggeletterdheid middels digitaal huis van 18 augustus 2016. En Dongen Sociaal heeft gevraagd om dit op de agenda te zetten. Dus mevrouw Slijver krijgt hierbij het woord. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, we vinden het natuurlijk een heel goed plan en ik denk dat wij daar net enig in binnen in deze ringen. Wij hier nog wel even een paar vragen erbij, want het is goed dat het ompakt wordt, maar er wordt bijvoorbeeld nou zijn van een plak om het om te pakken, is bijvoorbeeld de bibliotheek. Maar is de bibliotheek net eigenlijk juist het summum van mensen die het heeggeletterd binnen? En is het net een extra drempel voor mensen die het laaggeletterd binnen om dan naar zijn bibliotheek te gaan? En zou het misschien een idee wezen om dat op basiskwam te doen? Dan ben ik een aantal basiskwam die het lokaal al leeg hebben te staan, of dit jongens net beroekt worden, zou dat misschien nog een mogelijkheid wezen? En wij misten ik even in het stik, maar dat is misschien wel hier mijn naam, ja? De expertise van het Vluchtelingenburg. Zij hebben een heel soort kennis en ervaring met mensen die onze taal net machtig binnen. En ik denk dat zij misschien een hele mooie omvulling wezen kunnen op deze pilot. Nou, dan Jonken, onze gemeente is communicatie net altijd het sterkste punt. En wij hopen, en we gaan er eigenlijk ook vanuit, dat de mensen die het hierover benaderen willen, dat die net een brief krijgen vol met ambtelijke taal, zodat het voor hun heel dreig is om het te begrijpen. Maar misschien is dat weer een hier vandoor. Den Jonken, wij hebben ook wat geloren. Het Friesland College biedt nou ook al opleidingen voor mensen uit het Vluchtelingenwerk. Maar wat wij jaren is dat er een heel soort werk gebeurt met losse bladjes. En dat de kwaliteit in dat opzicht wat de wens kan oorlid. En het zou mooi wezen als dit oppakt wordt, dat de kwaliteit goed is en dat mensen echt goed onderwijs krijgen hierin. Dus ik hoop eigenlijk dat jou deze punten mij nemen willen. Dank u wel, mevrouw Slijver. Mevrouw Klinkenberg. Dank u wel. Nou, even een aanvulling en ook eigenlijk een vraag. Ineens komt laaggeletterdheid helemaal in zicht en in beeld. Eigenlijk is mijn vraag, er is destijds een rekenkameronderzoek geweest, achterstandenonderwijs, en daar kwam dit ook naar voren. Is er tussentijds nog helemaal niets gebeurd? Want ik schrik ervan als je 66% autochtoon, laaggeletterd is, en in onze gemeente loopt het dan van 13 tot 16%. Mijn vraag is eigenlijk of er in die tussentijds ook actie ondernomen is, of is dit juist weer een impuls met alle voorbeelden ervan om het toch te reduceren, om zo maar te zeggen. Dank u wel. Commissieleden nog, die Bulker. Dank u wel, voorzitter. Wij vinden het een goed opzetplan. We hopen dat je eens op een hechte horen met de ontwikkeling voor vrijwilligers. Maar voor de ontwikkeling voor vrijwilligers, voorzitter, kan misschien een beroep dienen worden op onderwijsinstellingen. Zoals Friese Poort, Dokkinga College, voor pensioneren of eventueel actief personeel. Zodat er een mogelijkheid is. Dat doen we Marjan. En wij krijgen, hoop ik, wel een uitnodiging bij de opening van het taalhuis. Dat lijkt dus heel interessant. Zij is maar voorzitter, dank u wel. Dank u, heer Bulker. Mevrouw van Middelen. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, net als wat de anderen ook zeggen, een mooi plan van aanpak. Het ziet er goed uit. Ik ben ook geschrokken van die 13% laaggeletterdheid in onze gemeente. Daar schrik je toch wel weer van. Er wordt een goede samenwerking beschreven met de diverse partners. Maar ik wil het even hebben over de kanttekening die genoemd wordt. En dat gaat over dat die WEB-gelden straks aan de individuele Friese gemeenten worden uitgekeerd. En dat het coördinatiepunt, wat toch een cruciale rol is in het hele geval, daar dus nu gezamenlijk door die gemeente betaald moet worden. De verwachting is dat dat allemaal goed gaat, maar stel dat er een paar gemeenten zijn die zeggen, nou dat regelen wij zelf wel, wij doen niet mee. Hoe komt het dan? Tot zover, voorzitter. Dank u wel, mevrouw van Middelen. Wethouder Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter.
Ja, het goed plan wil al zijn. Ik een noodzakelijk plan, spietig genoeg, maar het is wel wat noodzakelijk. En laaggeletterdheid is wat oors als analfabetisme. Dat is echt het begrijpen van bepaalde teksten. En dat had je gelijk om mevrouw Slijver. Je maakt geen ingewikkelde brieven schrijven die het net te begrijpen binnen. We doen dit ook vooral dat we dus ook de hulpverlening, zoals gebiedsteams en de finplakken werd de mensen vinden kennen, dat we ze ook coachen om het te herkennen en ze dan ook persoonlijk terug te verwijzen. Het had zelfs resulteerd, dat had ik hier ook al zijn, dat doet het in het Nijskamer en op een radio weer, dat er al iemand weer die hemzelf onmeldde om dat dus hij leeggeletterd weer en wil wat meer weten worden. Dus ja, we doen dat zelf ook via zulke soort media's en op de fin plakken. Want ja, een ingewikkelde brief, dan zit het zijn doel voorbij. En jou vreeg ik van, is de bibliotheek net een drempel? Nou, wij willen juist die drempel slocht je, omdat ik in de bibliotheek een heel soort expertise wel onwijzig is. En wij dit ook in geerwerking maar die bibliotheken doggen. Dus wat dat betreft denk ik net dat het een drempel wijze keer, want je verwacht je net van de mensen dat ze voor de boeken lezen gaan. Maar er is vanzelf wel de mogelijkheid, maar tijdschriften en dergelijke, om een start te beginnen. Dus het is wel een mooi finplak. En het gaat net alleen nog over jeugdigen, want het onderwijs achterstanden beleid, dat gaat echt door de jeugdigen, maar het gaat ook vooral over de volwassenen die wij hier maar bereiken willen. Dus wat dat betreft is het echt net zo dat we niks dienen hebben. Dat onderwijs achterstandenbeleid, daar hebben we dus al wel dingen op inzet. Maar dat is echt specifiek voor het onderwijs. En dit leergeletterdheidsbeleid, dit taalhuis is echt voor de breedte. Dat stakje ook al omhoog. De expertise van het vlechtelingenwerk, ja, dat gaat dan ook vooral over het feit dat ze dus de taal dus al machtig binnen en die expertise hebben van om het goed te begrijpen. Goed dat je dat even omvullen, dat neem ik even mee in het verhaal. We willen je best even op hecht houden van uitkomsten, want we hopen vanzelf dat we die 30% dat we die naar beneden krijgen kunnen. Daar zetten we ook op in. Joost zei van ja, er zijn vanzelf wel een heel soort senioren vrijwilligers die wel expertise hebben en die het misschien inzet willen kennen. Nou, daar maken we graag gebruik van, want Safir is daar wel, we maken gebruik van vrijwilligers daarvan. Dus we hebben ze vinden kennen en we hebben ze hun melden kennen ervoor, dat zou hartstikke mooi wezen. En een opening van taalhuis eind november, dan wordt hier het taalhuis openen en dan, ik zei hem dat ik hem daar een uitnodiging voor krijgen. Het WEB yield, ja, andere pergamenten ophouden, nou, dan zit ik ze achter de broek. Maar wat ik al zei van mij, de thuiszitters, wij hebben een heel goed geerwerkingsverband. Dus we zoeken al hier het belang wel in van dit item. Maar het kan wezen dat een pergament zegt, ja, wij kennen het zelf. Ja, dan maakt ze het zelf doen. Dan zit het zelf betalen en dan zeggen wij wat meer betalen. Maar ik wil me daar net terug aanremmen laten. Ik wil je dan weer terug zetten. En dan had er heel bij, maar dan kom ik wel bij in. Samen. Goed, dank u wel. Dan gaan we naar agenda punt 8. Raadsvoorstel gezamenlijke DDFK-lidmaatschap We helpen. In bespreking. Wie van de commissieleden mag ik daar het woord over? De heer Venema begin ik mee. En dan meneer Lammerink. Heer Venema. Dank u wel, voorzitter. De ChristenUnie die staat zien hoe het onderwerp besluit positief. We hebben eigenlijk 2 vragen. Er zijn nog altijd mensen die geen computer hebben of internet en vooral in de doelgroep die gebruik maken kunnen van deze website. De eerste vraag is dan hoe kan het opgelost worden? En ten tweede, kan de sociale kaart van de vrijwilligersorganisaties en professionele organisaties ook op schrift beschikbaar komen van de doelgroep? Dat zijn mijn vragen. Dank u meneer Venema. De heer Lammerink. Dank u wel, voorzitter. Ja, Dongen de deel sociaal wel ook pleiten voor die mensen die dus niet een laptop, computer of dat soort dingen hebben. En toch mee willen blijven doen en hulp willen krijgen. Daarnaast vonden wij de kosten ook verschrikkelijk hoog.
kan dat niet minder. En er zijn nog wat andere organisaties die ook hulp bieden en zich ook op de markt aanwezig zijn. Is daar wel rekening mee gehouden? Dank u wel, voorzitter. Mevrouw Van Middelen. Nou, we hadden precies dezelfde vraag als de ChristenUnie over of ook de informatie op papier beschikbaar is. En toevallig kregen we afgelopen maandag van mevrouw Klinkenberg, het mag wel even genoemd worden, deze mooie minimagids. Dit is een heel mooi voorbeeld waar mensen toch op een hele snelle manier ook informatie kunnen krijgen. Dus voor al die mensen die niet of heel slecht met een computer overweg kunnen, dat toch ook in grote lijnen het in heel leesbare vorm te verkrijgen is. Tot zover. Heer Wilker. Dank u wel, voorzitter. Wij vinden het goed stik. Ik hoor het kwaad. Er is al genoeg op gereageerd wat wij in uw stukje in om de burgers en bestaande potentiële deelnemers in het sociaal domein wijs te maken, is dit een boppenslag, vinden wij. De DDFK-brede insteek komt bij de FNP toekomst terug de oer. Wel pleiten wij ervoor om de burger, het is hier al eerder opmerken, die nog net zo digitaal inburger is, als al heel net op het net omzwalkt, goed in de gaten te houden. Wij wachten nieuwsgierig de komende tijd op wat de uitwerking van dit plan dus brengen zal. Dank u wel, voorzitter. Mevrouw Wondaal. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik wil me graag aansluiten ook bij de vorige sprekers. En ik heb er zelf al vaker gevraagd dat het belangrijk is dat mensen ook op digitale wijze goed toegang hebben tot al die dingen die met zorg te maken hebben. Maar dat vooral niet vergeten moet worden dat inderdaad de mensen die niet over die digitale middelen beschikken, dat die ook nog steeds gewoon even kunnen bellen en even te woord gestaan worden en op adequate wijze informatie kunnen krijgen. Ik vind wat ik binnen het stuk, en dat heb ik tenminste nog niet gehoord dat dat genoemd is, dat met name die coöperatieve doelstellingen van die organisaties, dat spreekt ons erg aan. Dus ik kan me voorstellen dat op die manier daarvoor gekozen is. En de verdere onderbouwing daarvan kan ik natuurlijk niet helemaal overzien. Maar ik denk wel, dat vind ik iets wat vinden wij in ieder geval iets. Dat spreekt CDA altijd heel aan, dat je op die manier daarin deelneemt. Dank u wel. Mevrouw Klinkenberg. Dank u wel, voorzitter. Nou, ik heb even geluisterd. Ik vind dat het meeste gezegd is hoe wij er ook over denken. Maar ik wilde toch nog even aan toevoegen, ook de communicatie. Daar ontbreekt het vaak aan. Dat ook in de media bekend wordt dat het bestaat. Dank u wel. Dank u, mevrouw Klinkenberg. Nou, de A-digitalisering, zeg maar, en de communicatie. Dat zijn de kernwoorden die ik heb opgeschreven. Wethouder De Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. We hebben het wel vaker doen horen. Ik wil vragen binnen de West, mevrouw Wandal, die zei het al, die had er ook altijd wel om op een makkelijke manier om in informatie te komen en ik zo breed mogelijk en ik zo compleet mogelijk. En dat je net overal heen een server maakt voor je informatie. Nou, naast mij zit Marcella Jansen. Die kennen haar misschien nog wel van de Atlas toen in de tijd. Daar had ze haar voor inzet. Maar dit is echt een punt waar zij haar bod voor inzet had. Ik in DDFK breed verbonden ben wij uitkwamen op We Helpen. En het lijkt het college heel erg goed aan om daar in mee te gaan, omdat we daar het complete plaatje en ik moest al het coöperatieve gedachte, ik mag ook hoor, daar zetten kennen. Die minimagids, ga je nog hier? Ik doe het zo, die krijgt u van mij. Dankjewel. Ja, nou, ik heb de brief aan de griffie gegeven, we mogen ook meer bestellen. Dus ik zal meer bestellen, dank u wel. Ik vind hem hartstikke nieuwsgierig, hartstikke mooi. Er waren wat vragen vanuit de ChristenUnie en vooral het feit van, ja, als je nou net een computer hebt, hoe kom je dan bij die informatie? Vanzelfs blijven telefoon en blijft er altijd een office waar ze hun informatie krijgen kunnen. Op dat ben wij ook in Peteer met Stichting AZ, ik weet niet of we dat van Jet hebben, om hier ook een soort café deel te zetten, met mensen kunnen dus ook leegdrempelig komen kunnen en dat en ik helpen worden in met informatieverzekering. Wat is deze website wel bij gebruikt worden kan, omdat je hier het complete beeld hebben. Dus vanzelfs wordt er wel omtocht, want je wil wel dat elke een de informatie krijgt die ze nodig hebben.
De sociale kaart op schrift. Ik zal even, zeg even een idee. Marcella. Ja, in Kolmeland, want daar kom ik dan zelf nu vandaan, daar hebben we hem wel op schrift. Het nadeel is wel dat het vaak veroudert. Dus je moet hem ook steeds wel weer bijhouden. Dus daar zit een beperking van het op schrift hebben. Ik weet niet hoe het in Dongeradeel en Dantemerdeel is. Zover gaat mijn kennis dan helaas weer niet. Maar dat is wel een lastige, dat het wel steeds ook weer dan opnieuw afgedrukt moet worden. En die mutaties, die moet je dan ook iedere keer doorvoeren. Dus ik begrijp het punt en ik denk ook wel dat het nodig is dat er zoiets moet zijn. Maar dan in een beperkte oplage, denk ik. En dan wel mooi de restrictie erbij dat er wel wat voor oor die kind vanzelf. Hè? Want, ja, maar het is misschien wel verstandig om wel een bepaalde systematiek erin te hebben wanneer als het hem wel op schrift stelt. Dus ik denk dat we dat even meenemen in elk geval. Dan de sociaal voelde kosten nogal heeg. Ja, we moeten kosten maken, willen we dit complete plaatje hebben. Tuurlijk zorgen we ook altijd dat hoe leeg mogelijk, dus in de man de maalkoor. Maar ja, er zitten gewoon hege kosten om. En andere organisaties, er zijn een heel soort organisaties die ik daar wil, maar wij willen het complete beeld hebben. Dus we zullen echt best wel verwijzen naar andere organisaties. Maar om het helemaal compleet te maken, hebben wij gekozen voor deze systematiek. En in Kalmeland hebben ze daar al aardig ondervinding mee en ook positieve ondervinding volgens mij. Maar daar weet Marcella en ik meer van. De communicatie. Ik is dan Jan, Marcella, hoe de communicatie verint met de lancering van dit. Ja, voor communicatie hebben we ook, we hebben een communicatieadviseur in de projectgroep. Dus we hebben daar heel veel aandacht voor. We hebben ook in Kolmeland gemerkt, wij hebben dan nog niet een sociaal loket, maar wel We Helpen. Je moet daar communicatie op zetten en dat moet je ook niet één keer doen, dat moet je blijven doen. En je ziet ook in de statistieken bij We Helpen, ik heb net vanavond nog even gekeken hoe het is in september. De aanvragen en hulpaanbod loopt nu wat terug. En dat komt gewoon omdat we op dit moment door allerlei andere perikelen, en dat heeft ook met de drukte rondom de fusie en zo te maken, daar even wat minder aandacht voor is. En dan zie je dat het gebruik wat terugloopt. Dus je moet dat blijven stimuleren en blijven steeds communicatieacties. En ook op de verschillende onderdelen die erin zitten. Want het wordt best heel breed. En wij kijken ook wel naar het voorbeeld van Heerenveen. Die hebben daar ook hele grote campagnes op gezet. En dat werkt. En dat moet je blijven doen. Mevrouw Klinkenberg. Nou, dank u wel. Nou, ik bedoelde ook echt die continuering, hè? Dat je het herhalen moet. Doen jullie ook informatie geven aan bijvoorbeeld dorpsbelangen, kerken, et cetera? Dat is gewoon onderdeel van die communicatie, ja. En als dat Marcella zei, dat was constant dat herhalen. Want ja, je bent wel eens een beetje slauw en dan denk je, wie je dat nou, dan ga ik het nog wel lezen en dan weet je het niet meer. Maar je moet het gewoon herhalen, is de keus. Ja, tegentank voor de positieve Heer Lammering. Ja, nog even voorzitter, als het mag. Kijk, als ik als ondernemer hoge kosten ga maken, dan wil ik op een gegeven moment ook weten wat het me oplevert. Dus misschien is het mogelijk dat bepaalde evaluatietechnieken worden toegepast en meetmethodes. Zodat we ook zien dat het geld dat uitgegeven is en de hulp die geboden is, of hoe je het ook noemt, wat voor resultaat dat heeft. Dank u wel. Wethouder Graaf. Ik denk een goede onvulling. Ik denk dat we dat ook even meenemen in het portefeuilleoverleg. Om te zien van hoe vaak we dat waar zullen. We kunnen zelf, zoals Marcella al zei, ik zie van hoe vaak het gebruikt wordt en als het werkelijk gebruikt wordt. Maar ik denk een goede invulling is om daar maar de tijd een evaluatieplaats te laten van is het nog niet zakelijk en voordat het nog om werd wij het voor insteld hebben. Was u klaar met uw... Ik bedankte de commissieleden voor hun positieve woorden hierover en ik hoop dat het een hele prutte broek worden zal, zodat de mensen optimaal voorzien worden van informatie. Kijk even rond of behoeftes een tweede termijn. Dat is niet het geval. Dan gaan we naar het volgende punt, punt 9. Dat zijn een aantal ingekomen stukken uit de commissie van 15 september. En die zijn tot agendapunt verheven. En deze zijn doorgeschoven.
En ik wil toch wel graag dat we het voor elkaar krijgen om ze niet weer door te schuiven. Dus ik wou u nog even herinneren aan onze afspraak dat we voor deze punten 1 termijn hanteren, eventueel interruptie, daar waar nodig. En we gaan eerst naar punt A. Memo van het college van 7 juni in zaak plan van aanpak cultureel erfgoed. En die is op de agenda gezet door het FNP en Dongerdeel Sociaal. Dan weet ik niet wie eerst was, maar ik geef het FNP het voordeel van deze twijfel. Dank u wel, voorzitter. Nou, dat memo dat is van zo'n juni en ja, na zo'n juni is er al weer heel wat bad. Na zo'n juni is nevens mij ook bekend worden dat de steenfabriek in Eersterum een Rijksmonument woon is. En verleden week wie er al in het Nijs wat commotie, wie zelfs wat journaal, dat het Rijk de mensen die in monumenten wonen kwarten wil of helemaal net meer financieel compenseren wil en ze zelfs subsidies onvregen maakt. Nou, en Nies hebben wij bij dat prachtige plafond west in de Hanspoort. En ja, de eerste vraag die zo werd dat Rijksmonument van de steenfabriek, dat is heel bord verteld eerst. Dat kun je zien naar de Alonsfietsen, want daar rent een fietspaar over. Heeft dat nou consequenties, financiële consequenties voor Dongerdeel? En ja, wij vinden als FNP dat wel zo wichtig, die monumenten die in onze gemeente zijn, om die te stiepen, dat wij maar aankondigen dat we maar een abonnement komen om maar de begrotingsvergadering om daar wat geld van vrij te maken. En de concrete vraag is dus over de steenfabriek en over, ja, dat is al een maand volgens dat ik die vragen stel zo. Nou, zei eerst maar, voorzitter. Ik denk dat de wethouder daar wel wat van zeggen kan. Goed, dan is de heer Lammering. Dank u wel, voorzitter. Wij sluiten ons graag aan als Dongerdeel Sociaal bij wat het FNP noemt. Wij denken ook dat, kijk, als er iets moet gebeuren, je moet dingen in stand houden, dan moet er altijd mogelijkheden zijn om daar geld voor vrij te maken. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Kijken of de commissieleden er nog aanvullen. De heer Hiemstra. Dank u wel, voorzitter. Nou, het meeste zal staan. Ik heb me helemaal ondersteunen bij de vorige sprekers. Het beleid is duidelijk, er zijn geen mensen. Het is wel nodig. We hebben praten over de fusie, maar de DFK-gemeente dat er dan wat komt. En dan is eigenlijk de vraag van, hoe borgen we dat nou? Want er moet wel zicht op staan de steenfabriek en wat er meegeboren en we gaan jongens ook wat jongen. Hoe borgen we dat? Want de mensen hebben net en we hebben geld net en we hebben een fusie verschiet. Maar het is wel nodig. Dank u wel. Dank u wel, wethouder van de ploeg. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, nou is het keurig stik, denk ik. En daarom heb ik een memo naar de RIETA van, wij willen wel, maar we hebben de mensen net. En degene die we hadden verhaal, die had ik nog eens kofke ziek geweest. Dus dan gebeurt er helemaal niks onbeleerd. Maar het wil net zeggen dat we dan niks doen. Want ik neem je hem even in herinnering. En aanzien krijgen we dat hele stuk over Tallies Park. Staat het noorden over archeologie in. Je weet misschien ook het onlezen van de glasvezel. Daar zitten we er bovenop van ja, Oerl kent net om jouw vergunning en je moet er een bij hebben. Dus we passen er wel op, ondanks beleerd. Ik check even naar de DOMS, de ontwikkelingsmaatschappijen. We passen erop, we bezieken de mensen daar in mij te nemen, vatbaar voor de mensen en dat werkt. In Dokkum, denk ik, ben we dwaande met de beeldbepalende panden in het bestemmingsplan Dokkumhaasken. Dus die hebben ook al hier aanwezig, dus we doen gewoon een heel soort, zonder beleerd. En daar gaat het hier even om. Maar beleerd moet er eigenlijk ook komen wat moet in een kader en we zijn nou net alleenig. Er zijn meer, laat me zeggen, in verwetterde deel, Kalmeloon, Ekmonument, wat doen ze daar. Wij trouwens ook nog een mooie stichting Monumentenbehoud Dongerdeel. Daar zit ook een mooi stukje van uw beleerd en een stukje van de bewaring zit daarin. Maar het is wel een zwaar, want eigenlijk moesten wij gewoon meer mensen hebben. Maar die hebben we net, we hebben het ingebracht, we zijn van nou eerst even stabiel. En dat zal de komende tijd uitbreiden worden moeten, maar we hebben een duidelijke taak omschreven. Dan denk ik, duidelijk is ook de zwaar van mij, maar nou bedoel je bijvoorbeeld met een steenfabriek. Je kan van alles aanwijzen, maar dan moet er geld wijzen. En dat is vaak heel moeilijk, want wij moeten het wij komen bij het Rijk of wat dan ook. Wat wij nou bij de steenfabriek in Eersterum doen, hebben we zijn van nou dit verteurt eerst zo slim. We melden hem aan voor de accessregeling. En daar is er ook in. Zij zijn van je moet er wat gebeuren. We hadden de provincie erbij gewoon.
Die had er eventueel ook wel wat voor, maar eerst maar de eigenaar aan de bak. Dus waar het om gaat is van, zorg ervoor dat die piep stabiel blijft. Want die piep, daar vallen brokstukken steen uit, die vallen op die ringoven en daarop wordt de boel nog verder scanseren. Dus dat proces, dat gaat het komende maand in, daar is ook wat subsidie voor van de provincie, om dat te stabiliseren. Dus dat is even mooi. En dan maar bestaat zo'n chef van, ja, wat moet er oprijden worden en wat kunnen we bewaren en wat kan een bestemming worden, zodat het monument bewaard is, maar dat het toch op een gegeven moment bij wat verzinnen worden kan. Want hoe dan ook, als het monument haast, het moet op een gegeven moment in staan blijven en daar moet ik ergens wat uitkomen. Je neemt ook nog even de eigenaren van bijvoorbeeld kapitaal Wenhuizen. Ja, de minister had gezegd van dat kan net meer uitskrijven worden waar je daar dan onderhoudt. Ik denk dat dat een grote misser is. Aan de andere kant, en wat is de misser? Net dat het zak gaat, maar dat ze er net wat oors voor in plak zetten. Want dat het inderdaad verschillende inkomen, en iemand met een heel soort inkomen kan een soort uitschrijven. Iemand die het net volle had, kan ik minder uitschrijven. Maar dan moet je gewoon subsidie daarvoor beschikbaar stellen. Het is er hier ook wel eens zijn, monumentenbeleid, we kunnen het aanwijzen, maar wat hebben we er dan voor oer? En dat had ik wel eens een keer de reden geweest om het maar net te doen. Nou, wat we nu zeggen is in bestemmingsplannen, bestemmingsplan Dokkum, wij wijzen wel aan. En daarmee hebben we dan ook een titel om ergens een subsidie waar te kennen. En daarvoor doen we dat. Maar wat ik voorzitter, we hebben net echt beleid en dat gaat het over. Sorry, kunnen we eigenlijk ook net formuleren, want er moet echt een heel soort tijd in. Maar we doen het nog. Dank u wel. Goed, duidelijk. Dank u wel. Dan gaan we naar het volgende punt. En dat is memo van het college van 12 juli 2016 in zaken voor ontwerpbestemmingsplan in Wierum, bedrijfsplaatsing, loonbedrijf Fries en welstandscriteria. En deze is geagendeerd door het FNP, de heer Mijnsma. Ja, voorzitter, dank u wel. Nou, heel mooi voor loonbedrijf Fries. We hebben even contact gehad met Fries en compliment dat het al eens goed ging is. Daar heb ik alle begrip voor dat het wat langer door om van 3 locaties naar 1 locatie. Ik had de heer Fries beloofd dat ik nog een paar vragen die hij hier dat ik even stellen zou. De eerste vraag is over de gradevoercompensatie. Het is dus om zo'n nieuwe locatie, daar wordt een cirkeltje omheen lutsen. En dan zei er ook de provincie, als ik het goed had, net goed, maar de wethouder het maar even corrigeren. Dan zei de provincie, Fries, je moet een heel groot bedrag betalen. Ik zal nog net zeggen hoe heeg dat bedrag is, maar je kan er een knappe auto van kopen, dus we terop horen. En de heer Fries die vreeg dus, wat beter maar dat geld. Hij zei, had dat ergens oors goed broek, maar zei ik had daar geen vertrouwen in. Nog een andere vraag of een opmerking van de heer Fries wie dat alle steken digitaal beschikbaar zijn eigenlijk voor elke ingen. Dat is hier een bier en hij had wat problemen, maar hij zei inbrekkers of mensen vandalen die het verkeerd willen, die kennen ook precies de betekenis zien wat ze naar binnen maar. Hij zei, hoe zit dat precies? Ken dat al hier samen? Dus die vragen die lees ik direct maar even deel. Nou, zei eerst maar voorzitter. Dank u wel, meneer Mijnsma. Kijk even naar de overige commissieleden of er nog aanvullende vragen zijn. Niet het geval. Wethouder van de ploeg. Dank u wel. Ja, Mijnsma, het is een goede zaak dat je daar even west had. Die vragen had Fries mij ook gesteld. Hoe zit het met die grijdenvoercompensatie? Nou, dat moet je ook betalen. En oorspronkelijk de provincie net mij. Dat hebben ze in de verordening dat vastgesteld bij de provincie. En het geld wordt stoppen in het grijdenvoerfonds. En daarmee worden de boeren die door een grijdenvoer beheerden ook betalen. Dat wordt er wel verordeneren. Het wordt net wij op oren dingen, dat wordt er inderdaad verbruikt. Wij moesten het zelf onderover ook betalen als gemeente bij de uitbreiding van Betterword. En toen we Betterword INA vaststellen, nou, daar weer een post bij, dat weer een grijdenvoercompensatie. Ik zei van nou, provincie, mag dat nou, maar we dat ik wil betalen? Ja, dat moest. Maar je kan wel inderdaad dat uitstellen dat zolang je net bouwen. Dat wel, maar je moet betalen. Dus wat dat betreft de bestemming verordend, dan moet je betalen. Voorzitter. En de heer Mijnsma. Had de heer Fries net betalen, dan gaat het hele verhaal net terug. Klopt het. Dat is onderdeel van uit de provincie Maaijwerken. Dat hebben ze besteld. Het is zo dat op oren plakken, maar die vraag ga je nog net stelt. Maar die vraag die hij je wel aan mij stelt, maar wie niet misschien vergeten. Waarom moet het bijvoorbeeld bij net bij het bedrijventerrein? En dat had een maatje met het verhaal dat de NAM daar al die compensatie betalen had. Omdat die dat er. Die ontwikkeling is er dusdanig dat er geen grijdenvoer meer zitten, dus het hoeft er net betalen te worden. Nou,
In die zin, ze broeken het wel voor, het is verplicht. Wij moesten als gemeente zelf doen, we kunnen net onderuit. Dan een sticker met een digitaal beschikbaar. Ja, alles wat jou doen willen, wat jou echt de deel zetten willen, de tekeningen, daar kun je inderdaad bezwieren op tekenen. Dat is voor jurisprudentie vatbaar. En dan moet dat ook beschikbaar wezen. En we hebben dat van het Tollies Park, ga je ook weer even jongen, alle plaatsjes, alle tekeningen. En dat is de wet die erbij. Dat moet ook beschreven zijn. Het moet uiteindelijk ook op landelijke websites. Iedereen moet er kennis van nemen kennen van. En daar bezwiert zijn, maatje kennen als ze willen. Dus dat in het oors. En dat is de wet. Dank u wel. Nou, Doet het digitale tijdperk er net wie? En of het pre-digitale tijdperk steeds maar. Doe we die stekken ook ergens en dan waren er natuurlijk nooit naar jongen. Nou, Ja, misschien wil er de belang hebben, maar verder is net. wethouder van de ploeg. voorzitter, dank u wel. Dan lijn de stekker maar vol bij de genieten eventjes. Want die had vanzelf daarmee moeten krijgen. Maar die lijn moet er inzagen op het gemeentehuis. En dat is die kennisgeving in de kranten. Je kunt erheen gaan, je kunt de boel inzien. Desgewenst ik een kopiemaatje om thuis naar te bestuderen. Dat koe al jaar. Dus, maar net digitaal. Nou had iedereen een tag aan. En dan denk je, maar aan de andere kant denk ik van wat je in belang had, wat zou die er maar matten. Dank u wel. Dank u wel voor de beantwoording. Gaan we naar punt 9c, de memo van het college van 28 juli 2016 zaken investering in LED-verlichting. En de Partij van de Arbeid heeft verzocht om dit op de agenda te zetten. Mevrouw Klinkenberg. Dank u wel, voorzitter. Nou ja, om te beginnen zijn we heel blij als Partij van de Arbeid fractie dat het op deze manier naar voren getrokken is. Maar we hadden nog één vraag en die heb ik al door de telefoon aan u gesteld. Dat gaat erom, iemand wees mij erop dat groen licht misschien beter zou zijn voor vogels. En dat zie je bij de veerbootstijgers. Nou, ik heb die vraag al aan u voorgelegd of u daarna zou willen kijken, andere routes van vogels. En uw antwoord was toen van, nou ja, als het even veilig is, dan wil ik daar wel over denken. Hebt u dat al gecheckt? En nou ja, daar ben ik dus, onze fractie is daar heel nieuwsgierig naar, in hoeverre dat groene licht verder ook gebruikt zou kunnen worden. Dank u wel. Ik kijk even naar de andere commissieleden of er nog aanvullende vragen zijn. In dit geval wethouder van de ploeg. Dank u wel, voorzitter. Dat klopt het. Green licht is beter voor vogels. Ook blauw licht trouwens. En ik weet net dat je ooit in de tijd, en dat zal Lammering misschien net graag jaren willen, maar ik hoor het wel eens piekenvang. En dat gie je echt, ja, dat gie je weer best wel de roep. Want daar maar dat weer bij blauw licht, zodat wij het wel zien konden en de pieken net. En de vogels die waren er net door verstoord. Aan de andere kant zeggen wij het ook zo goed net. En als je naar wit licht, daar zit alle kleuren in. Dus wit licht is ook voor mensen het allerbeste om qua veiligheid, om daar ook nou ja, goede handelingen van te kennen. Maar het gaat vooral om verkeersveiligheid. In dit geval, bij die nieuwe LED-verlichting, is het zo situeren. Dat kan, denk ik, mevrouw de Graaf nog beter vertellen. Want die is eigenlijk de vrouw van het licht. Ik ben de man van de duurzaamheid. Maar in ieder geval, het is de bedoeling dat het net omheen gaat. Dus die vogels die hadden bovenin, de trekvogels had ik geen les meer van. Maar het is echt nodig dat het op het dik schijnt. En dat is een groot voordeel. Dus in die zin, hoe de oren kleur licht ik net, omdat het net naar boven te verstrooien. Dank u wel. Ik wil de piekenvanger even heel hartelijk bedanken. Dank u. Goed, dat was agendapunt C. En dan gaan we nu naar agendapunt D. Brief van een vereniging Openbare Bibliotheken te Den Haag van 21 mei 2017 in zaken kindermanifest. En dit punt is door Dongeren Sociaal aangekaart. De heer Lammerink. Dank u wel, voorzitter. Wij waren als Dongeren Deel Sociaal heel erg benieuwd wat er verder met de brief en de inhoud van de brief gebeurt. Ik kijk even of er andere commissieleden zijn die aanvullende vragen hebben. In dit geval wethouder De Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, eigenlijk ken ik die vraag weer weer omkeert. Want ik denk dat dit manifest, als dat even goed leest, een oproep is voor elke een die hier zit en voor elke politieke partij om in hun partijprogramma's hier wat mee te doen.
Dus ja, eigenlijk kaart ik hem weer waarom naar Jim als politieke partijen. Want het is fantastisch wat dit manifest dus zaait en wat dit manifest teweeg brengt. Maar het is echt de oproep om mijn politieke programma's en mijn coalitieprogramma's en wat ik maar rekening te houden met dit manifest. Dus ja, ik lees het graag weer in je middendeel. En ik hoop je dat we daar een uitwerking van zien kunnen de komende tijd. Voorzitter, ik vind het heel tactisch van de wethouder. Dus, Heer Lammering. speelt heel mooi de bal terug. Maar ik speel hem toch weer even terug naar de wethouder. En ik kan haar verzekeren dat binnen het Dongendeel Sociaal we heel erg serieus bezighouden met kinderen en problemen van de kinderen. En ik verwacht dat eigenlijk ook van de wethouder. En dan denk ik, als je zo eens weer leest van aandacht voor kinderen, aandacht voor de problematiek van kinderen, hebben we het hier meer over gehad. Kinderen die in de meest ergerlijke situaties moeten wonen en opgroeien. Juist toen hebben we gezegd, een ideale mogelijkheid om je aan te sluiten bij de kinderombudsman. Ik vraag het de wethouder nog een keer. En we hebben dat al talloze keren gevraagd. Wanneer sluiten wij als gemeente ons aan in het belang van de kinderen bij de kinderombudsman? Wethouder Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik heb al een paar keer onjoen op die vraag dat wij dus heel graag aansluiten willen op de kinderombudsman die in Ljouwert dus opzet worden zal. Dat is nog net onder water. Ik had toen ik zei, ze binnen ont uitzieken in welke vorm het beste kind. De landelijke kinderombudsman is voor elke nien is die toegankelijk. En dus dekken iedereen net daar. Maar uw plaatselijke kinderombudsman wil wij graag aansluiten bij Ljouwert. Omdat wij ook in het sociaal domein Friesland ook maalkoor daarin binnen. Ljouwert had alles vaker vregen als er meer gemeenten binnen die het graag aansluiten willen. Daarvan winnen wij de enigste die dat willen. Dus ja, dat zal vanzelf ook een rol spelen werden als er dan net zo snel wat is. Ik kaart het geregeld om bij mijn collega Thea Koster in Ljouwert. Maar het is nog net z'n vier. Op het moment dat het er is, dan sluiten wij ons daarbij om. Voorzitter, het verbaast mij een beetje dat we in staat zijn om eerder een brug aan te leggen. Dat is wezenlijks te doen voor de problematiek van kinderen. Dank u wel. Ik sluit hiermee af. Nou, meneer Lammering, ik herhaal de woorden die ik bij andere punten heb gezegd. De gemeenteraad heeft instrumenten om hier eventueel wat aan te doen. En dat is aan u. U heeft uw mening gegeven en Dank u wel, voorzitter. de actie. Goed, gaan we naar agenda punt 9e. Afschriftbrief FFP van 23 juni 2016 over de schijnconstructie bij de aanleg van de centrale as. Hier willen graag Dongendeel Sociaal en de Partij van de Arbeid wat over zeggen. En mevrouw Slijver krijgt het woord. Dank u wel, voorzitter. Ja, wij hier eigenlijk even een bijna vervolgvraag hierop. Dit is bad, en dat is eigenlijk genoeg. En we willen graag van de wethouder weten, wat doe je erom om bij projecten in de toekomst dit te voorkomen? Kun je duidelijk vragen. Mevrouw Klinkenberg. Nou, ik sluit me niet bij die vraag aan, want vorige week is er ook een brief van het FNV weer gekomen. Hè, en werden 2 gevallen genoemd. En toen heeft toch eigenlijk de gedeputeerde gezegd van, die heeft het ontkend, maar dat ze uiteindelijk het heel goed in de gaten zou houden. En kijk, daar vertrouw ik eigenlijk op. Het is natuurlijk absurd dat er schijnconstructies zouden zijn, niet alleen bij de centrale as, maar elders. En nou ja, de vakbond heeft dit aangekaart, maar eigenlijk is het teniet gedaan, als ik het goed begrijp door de gedeputeerde. Dus ik zal juist vragen van, ja inderdaad bij andere projecten, hou het in de gaten. En, maar dat gebeurt natuurlijk op grote schaal en misschien wilt u ons daarbij blijven informeren wat de gedeputeerde verder boven water had. Want dat heeft ze toegezegd volgens mij. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Klinkenberg. Kijk nog even rond. Als andere commissieleden aanvullende vragen hebben, is niet het geval. Wethouder De Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. Deze brieven gaat vooral over de werkzaamheden onder centrale as, waarin de provincie dus echt de werkjouwer rol had.
Daarin had de deputaire gezegd van dat hij dus echt dat onderzoek werd en dus nog met dwaande is, echt naar aanleiding van die eerste brief, dat ze dat afwachten wil voordat ze er verder op reageert. Haar kennende zit ze er echt bovenop, omdat ze zelf ook uit die raad komt, zeg maar. Dus wat dat betreft heb ik er wel vertrouwen in dat er dan daadwerkelijk, en als er daadwerkelijk wat onderhandeld is, dan neemt ze haar verantwoordelijkheid, dat had ze echt zijn. Dus daar ben ik heel blij mee. We hebben wel even hier intern zijn van ja, het binnen constructies jouw besteden werken om. En de ondernemer die had een onderondernemer en een onderondernemer en een onderondernemer en een onderondernemer en het gaat soms heel vier. In hoeverre kiest u dat in die onbesteding al voorkomen? Dus, en dat is heel lastig, want zij nemen het werk om. En dus wat dat betreft had het dus ondacht wel, maar om er daadwerkelijk een oplossing voor te krijgen dat onderondernemers geen werk krijgen, dat zou heel spittig wezen. Want we hebben dat direct wel met werken zien, dat er een ondernemer uit ergens oorswaai is, maar die dan wel de ondernemers hier in de buurt inzet voor hun werkzaamheden. Dus je wil eigenlijk net, wil je dat net frustreren. Maar in elk geval is het wel een punt van aandacht, nou dit heel dit niet boven komt, om daar wel goed naar te zien als die ondernemers wel hun rechten krijgen, dat ze recht op hebben. Dus het had wel eens aandacht in elk geval, ik ben dus eigen werker. Ik had 1 termijn toegestaan, maar ik beschouw dat als een interruptie, mevrouw Klinkenberg. Als ik het goed begrijp, houdt u ons ook op de hoogte. Ja, dank u wel. Ja, we mogen ervan uitgaan dat uiteraard ook als het onderzoek is afgerond, dat wij daar ook van op de hoogte worden gebracht. Dank u wel. Goed, gaan we naar agenda punt 10, de memo beantwoording schriftelijke vragen, ChristenUnie over jeugdzorg. De heer Venema. Dank u wel, voorzitter. Ik wil het college bedanken voor de antwoorden, wie me zeer tevreden daarover. En we willen graag dat het college de hier periodiek op de hoogte houdt hoe de resultaten van de cliënttevredenheidsonderzoeken. Met name ook op het punt van het recht op cliëntenstypen. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, overcommissieleden. College nog behoefte aan reactie? Ik vind, want daar zeggen ze dat we een periodiek op hoogte houden. En je krijgt nog een antwoord op vragen hier. Want die gegevens zien we nog net helemaal compleet. En voor het hele complete plaatje wil ik dat graag compleet hebben. Dat zijn de cijfers. Ja. Goed. Dan gaan we naar agenda punt 11. Jaarverslag Robot 2015 en benoeming de leden van de Raad van Toezicht. En dat betreft het herbenoeming van de voorzitter en benoeming van 2 nieuwe leden voor de Raad van Toezicht van Robol. Ik geef het punt in bespreking. Wie van de commissie wil hier wat over zeggen? Mevrouw Hubertus, u aan het woord. Dank u, voorzitter. We hebben een aantal kanttekeningen en vragen. Er wordt voorgesteld de voorzitter te herbenoemen. De VVD-fractie heeft hier grote moeite mee, gezien de perikelen van de afgelopen jaren. Was het niet verstandiger geweest om iemand anders te benoemen? En dan over het ziekteverzuim. Dat ligt relatief erg hoog. Is het onderzocht wat hier de oorzaak van is? Heeft het misschien te maken met de problemen van de afgelopen jaren? En tenslotte nog een opmerking over de financiën. De algemene reserve. Hier wordt eerst wordt opgemerkt dat het exploitatieresultaat van 2015 en het hoge ziekteverzuim monitoring vereist om vervolgens te stellen dat het geld niet opgepot hoeft te worden. De VVD vindt dit een vreemde benadering. Het tekort over 2015 is bijna 500.000. Wanneer de tekorten een aantal jaren door zullen gaan, zijn de reserves snel verdwenen. De VVD verwacht een zorgvuldig en degelijk financieel beleid van Robol. En nu krijgen we de indruk dat het niet zoveel uitmaakt. Tot zover, voorzitter. Dank u wel, mevrouw Slijver. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, wij kunnen dit eigenlijk volledig onderschrijven. Ook wij zijn van mening dat het herbenoemen van de voorzitter niet verstandig is. En dat het misschien verstandiger zou zijn om daar juist iemand anders voor te kiezen, gezien wat er in het verleden gebeurd is. En ook de financiële vragen onderschrijven we bij. Mevrouw Klinkenberg. Nou ja, wij hebben een ander standpunt. Dat hebben we destijds ook wel gezegd. We hebben geen moeite met die herbenoeming.
Als je nagaat vanuit het verleden hoe wij er toen over dachten. Maar ik deel volledig de mening over de tekorten en hoe makkelijk er gezegd wordt om die greep in die algemene reserve te doen. Dus wat mevrouw Dubertus zegt over de financiële kant, nou, daar staan we 100% achter en ik ben ook heel benieuwd wat u erover zegt. Wij hebben, dat was dan bladzijde, even kijken, 17, maar ook nog over bladzijde 8, daar wordt toch ook weer gerefereerd aan het IAP. En dat begint zo langzamerhand natuurlijk een drama te worden. Kunt u ook zeggen of dat echt lukt? Zij refereren er ook aan in hun verslag. Of dat ook echt gaat lukken in december. Daar ben ik wel heel erg nieuwsgierig naar. Dank u wel. Dank u mevrouw Klinkenberg, heer Bilker. Dank u wel, voorzitter. Al met al een helder verslag. En een weerslag van de rest die na een turbulente periode waaromkeerd is in de organisatie Robal. Tegen de werkbeneming van mevrouw van der Galiën hebben wij geen weerstaan. Kunnen we ook net hebben, want de beneming is geen voel van de riet. Voorzitter, wij zijn tevreden met als het er nou heen leidt met de organisatie Robal. Wij willen onze respect en waardering uitspreken over de inzet van het personeel en bestuurders in een aanroende hectische periode. We kunnen uit onderlezende stikkende conclusie loeken dat de rest zo goed als we waarom is. De trein goed op rails staat en met vertrouwen de toekomst inrijden kan. Ik vind wij het een goede zaak om van Robal om eerlijks de deelnemende gemeenten voor de deelnemende gemeenten een keerkomst te belezen. Transparant wijze kunnen mensen meer bij het geheel beloeken. We hebben nog wel een paar vragen, voorzitter. In het stuk wordt 14% krimp voor het onderdeel aanjong. Robal speelt hierop in door de geerwerking te zieken onder oren met het protestants-christelijk onderwijs. Hoe staat het protestants-christelijk onderwijs hierin? En de kwestie leegstonden lokaal is een gegeven. Hoe staat het met het doel is tussen de squal en gemeenten in Dessen? Zij eerst maar voorzitter, dank u wel. Dank u meneer Wilker, mevrouw Van Middelen. Ja, dank u wel voorzitter. Nou, er is al veel gezegd over Robal dit afgelopen jaar, dus ik wil er niet te veel over uitweiden. Ik had wel de vraag op met benoeming van de 2 leden, de heer Dijkstra en mevrouw De Vries, als nieuwe leden van de Raad van Toezicht, die Raad van Toezicht nu volgens de regels compleet is. Want er was altijd nog een opengevallen plaatsen. Is nu die Raad van Toezicht helemaal volgens de regels compleet? Tekort van 2015, ik meen mij te herinneren dat dat ook in de begroting die wij nog niet zo lang geleden van hun gezien hebben, al gestaan heeft dat er een behoorlijk tekort begroot was voor dit jaar. En dat de lange termijn overzicht dat al aardig bijgetrokken was. Dus ik wou graag weten of dat nog klopte. En ook de vraag over de leegstand van lokaal, die hebben we al eens eerder aan de orde gehad, is daar al wat meer duidelijkheid over. Wat betreft de herbenoeming van de voorzitter, daar hebben wij geen problemen mee. Tot zover. Dank u mevrouw Van Middelen, meneer Venema. Dank u wel, voorzitter. Wat opvalt in het verslag is de stijging van het hege versom, ziekteversom. Dat hebben de VVD had het ook vregen. Percentage bij Robal van directie en onderwijstypend personeel. Deze percentages binnen van 2014 tot 2015 met ongeveer 4% omheen gaan. En de reden daarvan zou wijzen dat de werkbeleving en de werkdruk. Uw vraag is, wat is de oorzaak van deze werkdruk? Verder nemen we kennis van het verslag en gaat de ChristenUnie akkoord met de beneming en de herbeneming van de leden van de Raad van Toezicht. Dank u wel, voorzitter. Dank u, Venema. Heer Hiemstra. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, er is al een heleboel vragen. Er is al een heleboel zijn en Robal zit ook al haast een jaar, haast elke maand op beraad. En gaan heel kort op beraad staan. En dan zei ja, vraag je eens van mening. We nemen kennis van het verslag. We kennen wel akkoord. Je kan wel hoe dat verschil discussiëren. Maar dan gaat natuurlijk al oorzaak en weeromslag op de perikelen die er spelen. En daarom denken wij dat het nou even rust had.
En let deze mensen die er opnieuw beneden binnen en herbeneden binnen, gaan we kijk eens even van. En wij stellen voor, of tenminste de CDA-fractie stelt op het standpunt van, sluit dit dossier nou eens even hier en let ze nou eens even in alle rust en vrede het even maaien waar de zaak op bereid zet. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, de Heemstra. Niemand overgeslagen. Dat is altijd mooi. Oh nee, nog één iemand. Wethouder De Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, de lijst werd nu weer meer uit het hart grepen, want wij werken op dit moment heel goed gear met de nieuwe directeur. En wat dat betreft is het hartstikke fijn dat de rest in elk geval ik ben de squalende weer is. En we merken ook dat het klimaat daar baat bij had. Het ziekteversom, het kan wezen dat dat een oorzaak wie zelf, wanneer het structureel zo heeg is, dan mag je je afvragen, is het structureel wat ondernomen? Dus wat dat betreft, ik kan je net zeggen van het laat hem hier en het laat hem daar, het wie gewoon even heeg. En we moeten gewoon zien dat het dit hier echt toch zo heeg is. En dan mag je dus nadenken van ja, inderdaad werkelijk wat onderhouden. En dan mag je dus die maatregelen nemen. Er waren vragen vanuit de financiële en de algemene reserve. Ik denk dat mevrouw Van Middelen het even heel goed bij de rug te eindigen. In de begrutting waren het al onmiljoen dat er een tekort komen zou, dat men dat ook opvangen zou uit de reserves. En dat de meerherenroezing alweer positiever weer. Ik neem wel even deze opmerking mee richting de directie. En dus wat dat betreft, ik neem wel even mee dat wij dus wel... Nou ja, dat er wel opmerkingen zijn dat er een beetje zwaar bestier voor de toekomst. Dus ik neem het wel even mee. Die werkbeneming die is volgens nevens de regels die dus is in elk geval het dubbelt niet jongen dat het echt via de regels is. Dus wij gaan echt net over de personen die dan weer beneemd worden of zij. Dus ik zou hem toch positief adviseren willen om recht te dwaan om wat de oude geledingen hier voorlezen. En dus in elk geval ben ik blij met die instemming van partijen. De gearworking PCBO met Robal, wat hier een bieronderwijs. En dat had zelf ook een relatie met het IHP. Het IHP werd mevrouw Klinken weer terug even naar verwees. De KU het laatste concept jongen wat voorlaan worden is voor het laatste oorlis wat we daar hebben, het OOGO. En dus wat dat betreft luidt het dus in de reden om het in december om je aan te bieden, want we willen dat gewoon hebben. En daarin zorg je dat die gearworking tussen het IHP-onderwijs en het PCBO al naaie vormen ontkrijgen had. Want dan laat ik een huisvestingsaanvraag. Dus en dat zie je hem dan ook wel zien, want er is een goede gearworking om toch voor te komen dat je leegstonden krijgt en dat je dus ook maalkoor die leegstonden dus oplossen gaan. Want het zou eraan wezen dat in de ene squallen een brutte leegstonden is en de andere dus net. En ja, 14% krimp. Wij hebben dus orencijfers van de stad en van dorp. Dus dat houdt nogal wat in voor de komende jaren. En daar mag je wel keuzes in maken. Maar daar komt wat waarom bij het IHP. Maar het is wel een dynamisch document, dat wil ik wel zeggen. Mevrouw Klinkenberg. Nou, hartelijk bedankt voor de beantwoording. U zegt op vraag van een andere partij die samenwerking met even kijken, het Open PCBO, ja, die begint vormen aan te krijgen, ja. Hè? Een nieuwe vormen. Maar daarmee zegt u eigenlijk dat u verwacht dat het is nog niet voldoende, laat ik het zo zeggen. Dat zegt u er wel mee? Nou, ik voer die discussie maar even bij het IHP doen. Dat is goed. Nou, prima. Dan hopen we dat het nog meer vorm aanneemt. Ja. Dank u wel. Ja. Wethouder De Graaf. Ja, dank u wel, voorzitter. Volgens mij ga ik nu alle vragen beantwoorden. Nou, de benaming is nevens de regels, mevrouw Van Middelen. En ik hoop je op een positief besluit van je. Is er behoefte aan een tweede termijn? Ik constateer dat dat niet het geval is. Dan gaan we naar het laatste bespreekpunt, agenda punt 12. En dat is vaststelling van het bestemmingsplan, Dokkum Tolhuispark en welstandscriteria, Dokkum Sportcentrum Tolhuispark. Nou, dat lijkt me wel de klapper van vanavond. Ik geef hem in bespreking.
Meneer Visser, aan u het woord. Dank u, voorzitter. Zoals jullie hebben hier ook al de zet west. Dus wat dat betreft hoeven we er net zo volle worden ons smarig te maken. Maar er komt toch wat naar buis naar boven toe. De vorige keer dat we het stuk behandelen, hebben wij eigenlijk al vragen gesteld over de gloorinstallatie. Daarom valt u het advies wat bij de FUMO inwoner is, dan ook op. Uit dit advies ben geen onvullende aandachtspunten naar voren kwam, lezen we in het stuk. Het college liet echter wel een nader onderzoek doen naar dat risico en besluit daarna over eventueel te nemen maatregelen. Verder kunnen wij in dit stuk lezen dat het tijdstip om tot vervanging van het zuiveringssysteem over te gaan is bijvoorbeeld het moment waarop het huidige systeem is afgeschreven en een nieuwe installatie moet worden aangeschaft. De gemeente doet onderzoek naar de kosten en haalbaarheid van een zoutelektrolyse bij het bestaande zwembad. Hierbij wordt ook het tijdstip om tot vervanging over te gaan nader uitgewerkt. Bij dit onderzoek is naar voren gekomen dat de opslagtank in de praktijk 2000 liter groot is. Hierbij hoort een 1% litratiegrens en 90 meter en een effectafstand gewoon van 880 meter. Dit smuit beuzen nog een paar vragen op. Kunnen wij dus hieruit opmaken dat het onderzoek al rond is? Zo ja, hoeveel uur is de huidige gloorinstallatie dan afgeschreven? En wat zijn de uitkomsten van de kosten en haalbaarheid van zo'n zoutelektrolyse installatie? En is het een 2400 liter tank die telkens tot 2000 liter gevuld wordt? Of is het een 2000 liter tank? Dat bij ons nog niet helemaal duidelijk. En als het een 2400 liter tank is het dan net de geldende norm ongeacht de hoeveelheid liters die erin gaan? We weten dat er technische vragen bij zijn en die wij willen ze eventueel ook schriftelijk aanmelden. Dank u wel, mevrouw Rubertus. Ik heb even één vraag voor de verheldering over het financieel-juridisch risico. Dat is me niet helemaal duidelijk wat daarmee bedoeld wordt. Hier staat vanuit ruimtelijk planologisch oogpunt vanwege de druk die op de bestemmingsplanprocedure ligt. Maar dan begrijp ik niet helemaal waarom daar een financieel-juridisch risico zou zijn. Heer Volksma. Dank u wel, voorzitter. Mij aansluitend bij de vorige sprekers. Ik voor de FNP heel centraal veiligheid en in een oor met voldaan aan milieu eersken. Dat er in dat kader verder zocht werd naar elektrolyse mogelijkheden. Dat stiep je bij. Daar ben ik benijd of dat inderdaad een oplossing jan kan. Maar verder ben we heel content dat het bestemmingsplan, nadat ik de brandwacht en FUMO, dat die antwoorden of die vragen goed beantwoorden binnen. Dan vinden wij het hartstikke mooi dat het bestemmingsplan ook duidelijk is. Het is een kader voor alle gebruikers die daar zitten. En wat u betreft is dan een hammerpunt. Dank u wel, meneer Volksma. De heer Hiemstra. Dank u wel, voorzitter. Nou, het is al eerder op een rol geweest. Vorige vragen zelfs al even over de risico's van dat glooropslag en dat afschrijvingstermijn van die tanks en dit en dat gewoon. De scouting is opgelost en de binnenboorderij is opgelost. Er blijft eigenlijk nog één vraag over voor u dan. En dat is de concentratie van de sportvelden. Dan denk ik, hoe zit dat met VV Dokkum? Wat voor aanpassingen moet er dienen worden? En toen dacht ik, maar verleden week hier een presentatie van hoe de greft. En dan wordt er op Hudraven hier een sportterrein projecteerd. En in dit stuk ga je over concentratie van iets. Nou, daar woont ben ik antwoord op verder dan is voor u betreft eigenlijk een hamerstuk. Dank u wel.
Meneer Venema. Dank u wel, voorzitter. Voor u blijft er nog één vraag over en dat betreft het advies van de brandweer met betrekking tot de bluswatervoorziening. Wordt het eigenlijk uitgevoerd? Dank u wel, meneer Venema. Mevrouw Klinkenberg. Voor ons blijven er geen vragen over. We zijn heel benieuwd naar de beantwoording van wat jullie gevraagd hebben. Dank u wel. Wethouder van de ploeg. Ben u zover? Mooi zo. Er zit een vervolging achter. Ik denk even hoe die bluswatervoorziening, en ze hier ik nou even hoe dat groepsrisico, dat wordt uitvoerd. Het groepsrisico had ik te maken met het hele gloor-opvang, dus daar refereerden ze ik even aan. Maar dat wordt gewoon opvallen. Hoe het bestemmingsplan technisch niks onverhoord te worden, maar het is een advies van de brandweer wat we meenemen. Concentratie van sportvelden. Nou, ik denk dat Boord van Dijk, wat we zeggen, in ieder geval dakken moeten grijft. Het drie verschillende scenario's, jongen. Maar het blijft van het riet, en dat hebben we dergelijk al zijn, is concentratie. Dit bestemmingsplan maakt die concentratie gewoon mogelijk. Alleen er zit financieel plaats, jongen, want je moet het ergens waaien, je moet het bedel lezen. Maar dit jouwt het bestemmingsplan aan dat het kan. Dus wat dat betreft steert het niks in de waai. Er zullen keuzes maken worden matten, maar de keuze van de riet weer altijd in die zin wel duidelijk. Financieel juridisch risico. Nou, eigenlijk is dat er net, want wij zijn eigenaar van de groen en het blootbende kaders, maar het groenbedrijf, even als zelfstandige entiteit, die zeert altijd naar een exploitatieplan. En die wil alles graag terugrekenen, maar omdat je snelheid op ziet, is dat net helemaal gebeurd. Die ene afdeling spreekt de andere afdeling willen wat zien op basis van hun eigen expertise. Dat is net slim. Maar wij kiezen als college voor, jongens, dit is goed auditsen, wij zijn eigenaar, wij zorgen voor de financiën, dus wij achten dat risico er gewoon net. Maar ambtenaren mij altijd adviseren en vanuit het echtpunt daarvan, dan is het, ja, zodat een risico wijzen kennen. Dan denk ik van, ja, de heer Visser had me heel veel te vragen, dat is het vragen naar die 2000 of 2400 liter tank. Nou, dat kun je vergelijken met een LPG tank. Die gaat ik voor ongeveer, ik heb een 60 liter tank in de auto en ik get maximaal 48 liter in. Het een maatje met de uitzetting, met de ontvlambaarheid en dat soort dingen al. Ja. Dus en daar zit wat verschil in. Het is extra de normen worden heel strenger. Ik zei van ja, als je dit zegt, dan zou je eigenlijk nooit weer in het zwembad litten door. Want ik bedoel, dat is echt een groepsrisico wat binnen een soort benefeestjes geweest. Maar ze moeten het gewoon nemen. En er staat ook in het hele rapport dat eigenlijk de installatie gewoon een veiligheidseisen voldoet. Dus in die zin denk ik, maar ze moeten het nemen op basis van de nieuwe voorschriften. Als laatste die elektrolyse, die zoutoplossing. Wij doen dat onderzoek, dat is nog net clear. Ik kan net exact zeggen wanneer die geloorinstallatie afskreun is, maar dat wordt het net zo lang meer. Aan de andere kant is ik zeg van hoe langer dat die maaien kan, is ik bij voordeel. Had ik met de maatje met de kosten van het totale verhaal. Maar we doen onderzoek en we zorgen als dat financieel haalbaar is. Is dat, ging er een prijskaartje om, ja, dan komen we bij de riet of we er net uitkomen kennen. Maar we doen dat onderzoek op dit moment. En aan de andere kant denk ik van, ben ik echt blij dat ik mij uw ambt, dus ik wil even complimenteren, maar de druk die ze erop zetten, de snelheid die hier mij ja, dien is. En nou, dat boek als laatste al even zeggen. Ik denk dat de collega wethouder graag nog wat tajekje wil, maar dat is even wat het bestemmingsplan ongeveer. Dank u wel. Goed, dat heb ik gehoord. Ik kijk even of er nog behoefte is aan een tweede termijn. Nou, dat gaat goed vanavond. Hartstikke goed. Dank u wel. Dan gaan we nu door naar agenda punt 13 en dat is de vaststelling van de hamerstukken en bespreekpunten. En dan geef ik graag de heer Volwoord het woord. 3 punten. Punt 8, de raadsvoorstel over lidmaatschap helpen. Hamerstuk. Ja. Dan punt 11, Robel, ook een hamerstuk. En als laatste Dokkum Tolhuispark, ook een hamerstuk. Nou, voor punt 11 heb ik twijfels omdat er... dan moet er een stemverklaring komen. Mevrouw de Bertens, wat zegt u, hamerstuk, bespreekpunt? Van een Robel? Robel? Ja, bespreekpunt. Oké. En ook onderdeel sociaal dacht ik ook. Ja. Akkoord. Goed.
Nou, voordat ik overga tot sluiting, wou ik nog even met u doornemen de toezeggingen die ik heb opgeschreven. Er komt een memo of info in ieder geval over het schoolmaatschappelijk werk, op vraag van mevrouw Wondaal. U zorgt ook voor de emissie- of dioxineuitstoot, ik weet niet hoe u dat formuleert, over Omrin, op vraag van de eerste. En de gemeenteraad van Dongen wordt op de hoogte gebracht van het onderzoek wat door de status of door GS wordt uitgevoerd naar de schijnconstructies van de centrale as. Ben ik nog iets vergeten aan toezeggingen? Dat niet, dan dank u voor uw aanwezigheid en wel thuis en sluit ik de vergadering.